Gigi, kom binnen, je handen. Julie, we hebben zo'n geweldige taak vandaag. We accepteren iedereen. Ja, en controleren op gezichtsmasker. Hey meiden, hallo. Handen, Artem, waar is je gezichtsmasker? Heb ik niet. Heb je niet? Marusha, geef me wat handdoeken. Hier heb je het. Bescherm jezelf. Goed, jij kunt passeren. Ga door. Volgende. Nou, Patrick, is je gezichtsmasker nieuw? Ja. Handen. Je kunt passeren. Volgende. Goed gedaan, Artem. Je beschermt jezelf. Handen. En je kunt passeren. Volgende. Hey, hallo. Basketbalspelers, geef je handen. Schiet op. Geef ook je ballen. Nee, niet de ballen. Nee, blijf van die bal af. Hoe bedoel je blijven vanaf? Ik vind het zo leuk om iedereen te accepteren. Marusha, heb je gezien hoe de basketballers naar me keken? Hey, hallo meiden. Hallo jongens, handen. Wacht even, waar zijn jullie gezichtsmaskers? Julie, zie je dat niet? We dragen helmen. Hier kan echt helemaal niets doorheen komen. Jongens, dat wil ik niet horen. Geef me je handen en ga naar het kantoor van de directeur. Marusha, ik hoef niet gedesinfecteerd te worden. Ik draag handschoenen. Naar de directeur. Zonder masker kom je niet binnen. Ga door jongens, naar de directeur. Volgende. Oh, cheerleaders. Wie is wie? Noem je naam. Tayan. Jana. Handen, volgende. Lelia. Handen. Knopen. Zie je dat? Ik heb al zoveel gebruikt voor de studenten hier. Marusha, ik heb ook niet veel meer. Kostja, zie je nou dat we buiten mondkapjes op moeten doen? Ja, doen we wel als we naar huis gaan. Wacht even, waarom hebben jullie maskers al gedaan? Moeten we die maskers ook op school dragen? Nee. De directeur heeft gezegd dat we buitenmondkapjes moeten dragen, niet op school. Meiden, we zitten de hele tijd al thuis vanwege de lockdown. Onze ouders hebben ons naar school gebracht en voor de rest gaan we nergens heen. Er wordt te veel gepraat. Julie, geef me nog wat desinfectiemiddel. Mij ook. Probeer maar eens in de pauze naar buiten te gaan, hè? We dienen meteen een klacht in bij de directeur. We houden iedereen in de gaten vandaag. Geef me je handen. Jeetje meiden, de stemming is zo slecht door deze lockdown. Ja, ik ben het ermee eens en het is zo saai de hele week thuis. En de wedstrijd is afgelast. Dit is niet grappig meer. Meiden, we moeten op zijn minst profijt hebben van deze lockdown. Profijt, er is niets goeds aan deze Inderdaad, lockdown. Inderdaad, hoe kunnen we dat doen? Meisjes, jullie moeten niet zeuren. Wij zien onze basketballers helemaal niet, alleen op school. Ja meiden, we moeten ons aan de lockdown houden. Onze ouders laten ons niet uitgaan. En zij houden zich er ook aan. Hun ouders laten hun niet uitgaan. We hebben geen privéleven meer over. Meiden, het is echt grappig. Het is helemaal niet. We moeten bedenken wat we kunnen doen. We moeten er inderdaad profijt aan hebben. Profijt? Wij zijn onze vriendjes niet. Waar heb je het over? Nou ja, Jana, je moet even kalmeren en stoppen met huilen nu. Dus meiden, hebben jullie een idee? Ik heb er wel één. Laten we snoepjes eten. We kunnen zoveel snoep eten als we willen. En dan zien we er in de zomer zo uit. Oh, Knoba, kom op. Je hebt niemand om voor te pronken. Je hebt geen vriendje. Jana, je gaat te ver. Wacht, ik heb een beter idee, meiden. Laten we samen een dansschool openen. Dat is toch een goed idee? Een dansschool, Diane. Wij zijn cheerleaders, weet je? Meiden, hou eens op met opscheppen. Meiden, ik weet ook wel dat we cheerleaders zijn, maar er zijn ook andere kinderen op school. En zij vervelen zich ook en op deze manier kunnen ze allemaal wat leren. Inderdaad, laten we een dansschool openen en deze losers iets leren. Dat is juist. Eigenlijk zou ik hip-hop willen dansen. Hip-hop is zo ouderwets. Twerk is toch veel, veel cooler. Dus jij bent voor het idee? Ja, meiden, laten we nu gaan stemmen en een beslissing nemen samen. Wij zijn voor. Hey meiden, hallo. Waar zijn jullie mondkapjes? Hallo. Liefje, zeg me niet Jana, zo ik doe mijn best. Hey lieverd, dit is voor jou. Smile, Louis Vuitton, waar heb je het gedaan? En de winkels zijn toch gesloten? Lieverd, je weet toch dat ik alles voor je doe? Meiden, dit is toch zo schattig? Oké, meiden, laten we het dan uitpakken. Oh, kijk, een pakje. Het is zo licht, het zal wel een portemonnee zijn. Smile, ik hou zoveel van je. Je bent echt de allerbeste. Smile, wat is dit? Diane, dit is op het moment veel cooler dan Louis Vuitton. Er is een tekort aan. Weet je, Smile, dit is echt een hele slechte grap. Je hebt me beledigd. Diane, je moet niet zo reageren. Ik heb er ook een voor Bruis meegenomen. Die geeft hem aan Jana. Bruis?
Genoeg, stop met lachen. We hebben belangrijkere dingen. Jongens, we hebben een idee. Wij willen een dansschool gaan openen. Dus jongens, besluit of jullie met ons zijn of niet. Komen jullie naar de dansschool of niet? Wat gaan we dansen dan? De slowburner? Nee, maar we gaan wel verschillende soorten dansen dansen. We hebben het al met de meiden afgesproken, dus je zult het zien. Ja, we zullen ervoor zorgen dat iedereen profijt van deze lockdown zal hebben. Dat is cool. Laten we gaan. Oh jongens, ik zit zo vol. De lunch was zo goed. Weet je wat, we leven in een geweldige tijd. We eten, slapen, studeren. Wat? Jongens, hebben jullie dit al gehoord? Wat? Er is hier een dansschool geopend. Wat bedoel je? Ja, de cheerleaders hebben een dansschool geopend. Gratis en voor ons. Ja, wauw. Meiden, schiet op. Kom op, we gaan ook. Ja, jongens, we moeten ook die kant op. Smile, ik kan echt niet wachten tot het einde van deze lockdown. Dan kunnen we naar de bioscoop, weer naar het restaurant gaan. We zullen zo weer genieten van het leven en gewoon buiten kunnen lopen. Roos, praat eens met me. Jana, ik ben mezelf fit aan het houden. Goed zo, Roos. Blijf fit, anders maak ik het met je uit. Ik wil geen druk, vriendje. Jana, wat is er met je aan de hand? Ik ben een beetje van streek. Kijk eens naar ze. Ja, dus? Nou, Roos, ze kussen elkaar en omhelzen en jij bent alleen maar aan het sporten. Luister, als je er niet mee ophoudt, dan komt er geen dansschool meer, hoor. Dan weet je dat. Laten we nou beginnen. Is dit de dansschool? Wij zijn hier om te dansen. Gratis. En wij ook. Het is gratis, toch? Wauw, Smile. Kijk dan. Er zijn zoveel mensen. Kom op, Tien. Jij wilde zo graag een dansschool, dus ga jij het ze maar leren. Roos, kijk. Iedereen is hier. Vooral die voetbalspelers. Het zijn geweldige dansers. Hey, we willen dansen. Kom op nou. Zien jullie het niet, jongens? Onze coach heeft het te druk. Ja, ze hebben elkaar nog niet genoeg omhelst. Hoor je dat, Smile? Ze noemen ons Twix. Nou, oké. Als jullie wil dansen, dan kunnen jullie het krijgen op. Kom op, ga in de rij staan. Wij zijn klaar om te gaan dansen. Laten we gaan beginnen met dansen nu. Willen jullie dansen? Oké, laten we beginnen dan. Meiden, de allereerste dans. Supergoed. Dit is zo gaaf. Blijf bewegen. Beweeg je lichaam. Stop niet. Nou jongens, jullie hebben het super gedaan. De eerste dans hebben jullie geleerd. Applaus. Stilte alsjeblieft en nu de tweede dans. Kom op! Drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. I've been on a flex since flex zone. Nou jongens, genieten jullie ervan of niet soms? Super jongens, geweldig. Nou, ik wacht hier morgen op dezelfde tijd op jullie, oké? Tot morgen. Nog één dans, alsjeblieft. Nog één dans. Nog één dans, meiden, zullen we het ze laten zien? Yes, yay! 1, 2, 3. Als je deze video leuk vindt, doe dan een duimpje omhoog. Abonneer op het kanaal en druk op het belletje. Word niet ziek, blijf gezond. Doei!